Goeiedag iedereen aan het Klinkspoor. Er is ook nog een mogelijkheid om naar Huls te fietsen. Natuurlijk via Kapellebrug, maar dan ook via Sint-Jansteen, moest Kapellebrug afgesloten zijn of dicht zijn. Nu even ook deze route. Dus ook terug te volgen hier op mijn GPS-kaart. Hier nog even in beeld de aansluiting voor de F411 fietssnelweg. Kan via Kapellebrug of via het bosgedeelte. Natuurlijk, het bosgedeelte is een bosweg en is ook administratief gesloten voor zonsopgang en na zonsondergang. Dus ik ga nu via de Klingen, dus hier nog Sint-Gilles-Waas. Dan kom ik aan de zone daarvan Stekenen en dan Kapellebrug, grens met Hulst en via Sint-Jansteen naar het centrum. Momenteel is het fietspad afgesloten, dus ik moet langs de linkerkant. Goeiedag.
kan nu wel nog een stuk door, bijvoorbeeld voor bepaalde handelszaken. Hè. Maar bon, ik zal nu via deze route. Het is ook een interessante route. Als er druk verkeer is deze route interessant. Ook minder bij de auto's. Toch wel iets betere luchtkwaliteit via deze routes. Het is hier dat men vaak probeert met de auto en zelfs vrachtwagens van door te rijden. Hè. Dus je kan ook zien op mijn kaart. Ik heb dus mijn locatie ingesteld eerst op de grens. En nu volgt hij de knooppunten. Dus dat is mijn eigen hobby. Toepassing hier, die GPS met knooppunten voor de zone van hier vind ik wel gemakkelijk voor mezelf en ook wel de anderen kunnen er gebruik van maken. Van de vorige versie is het de code te scannen op mijn website. via de verrekijker.
systeem is geprogrammeerd om dus de knooppunten op te volgen. A, B, C en zo verder. Sla flauw rechtsaf naar de verrekijker. In geval dus dat je zelf een andere route naar keuze kiest, je moet natuurlijk wel de knooppunten duidelijk zetten op de kaart. Hou rechts aan. Als bestemming heb ik gezet de Action locatie. Ja. Trek in noordelijke richting op Grote Kleekweg. Sla linksaf. Ja, hier kan ik links, maar ik ga het fietspad, het tweede gedeelte. Op de GPS zie ik wel dat hij voor die Action dus feitelijk de route naar links geeft. Dat kan ook, hè. Iets korter nog, maar bon. Ik ga nu de traditionele route doen van daar aan het eindpunt. Hè. Vertrek in noordelijke richting.
linksaf naar Mozartstraat. Dus ja, langs hier is nog even iets korter. Vertrek in noordelijke richting op Zoeterpaard. Sla linksaf naar Van der Maalstedeweg. Hou rechts aan. Hou links aan. Sla linksaf. Sla linksaf naar de statie. Hou rechts aan naar de statie. Dus ja, de markt is hier niet altijd, hè. Alleen maar als er iets te doen is op de grote markt, zoals de Sla Kentmis nu, linksaf naar de statie. dan is dat er wel, hè. Aankomst op de statie. Uw bestemming bevindt zich aan de linkerkant. Voilà, aankomst hier aan de statie. Zo, dat was het even. Het systeem met de knooppunten, dus de mogelijkheid om vrij de route te veranderen tot de volgende.